waar stond uw wiegje trouwens? Waar bent u? In Wanrooy in de Peel. Ah, Wanrooy. ja, want het is toch een beetje Brabants, wat ik, Brabant, ja. Zeker. wat ik aan uw stem hoor. Ja, toch? Ja, niet. Ja. Als u niet zegt. Ja. Maar u zegt, ik kende alleen de Maas. Ja. Nou, Wanrooy ligt niet aan Niet de Maas. aan de Maas, we hadden wel water, het Defensiekanaal. Hè. Achterdoor waar loopt het Defensiekanaal. Die heeft het hele Duitse leger tegen proberen te houden, maar dat is niet gelukt natuurlijk. Dat snap je. En maar die liefde voor water is er altijd gebleven. Ja, ja. Waar bent u zoal geweest met die prachtige zeilboot van u? Ja, daar ben ik. Nou, de laatste reis die ik maakte, even kijken, was van Roermond. Ja, ik moet hem maar even zoeken. Ja, de laatste. Niet, hier staat de dure voor. Ja, kijk. Ik zit er achteraan in. U zit er achteraan in de... Achteraan in het rijtje. Dat was 82 jaar. Ja, maar daar zitten wel hiervoor 2 slaapplaatsen, hierachter 2 of 4. Ja. En dan hier in de midden heb je nog, dat kun je hier zien, denk ik. Even kijken. Wacht even. Ja, hier kun je een beetje het interieur zien, laat ik zeggen, hoe het van binnen is. Ja, dat is Snap je? dat is een beetje armoedig, hè? Ja, ja, ik moet eerlijk zeggen, ja, ik heb mijn hele leven er naartoe geleefd, laat ik zeggen. Ik had nooit gedacht dat het ooit zou gebeuren. Heeft u daarvoor gespaard? Ja? Ja? Want voor niks krijg je hem niet, hè. Maar u heeft hem niet nieuw gekocht? Jawel, splinternieuw. Splinternieuw, ja. Maar Daar ver voor had ik er al 1, laat ik zeggen. En dat is steeds iets groter geworden. Maar dit is geen bootje om een beetje mee over de Maas Nee, eigenlijk ligt hij daar verkeerd te wieberen. Ik moest eigenlijk in Zeeland liggen. Maar waar bent u met die boot geweest al? Nou, laat ik zeggen, met deze boot, daar ben ik geweest de laatste reis van Roermond naar Goeree over Flaké. Daar de Noordzee op. Toen naar boven naar de eilanden gevaren, naar Terschelling en Vlieland. En terug over het IJsselmeer en de binnenwater, laat ik zeggen. Zo weer kom je in Nijmegen op Maaswaalkanaal en zo. Oh ja. Zo'n hele rit rond. En hoe lang is dat geleden, zei je? Dat is 2 jaar geleden. 2 jaar geleden. Ja. In uw uppie? Met mijn neef. En die is al 2 keer verdronken. Ja, dat klinkt eens gek. Dat zegt hij zelf. Hè. Oh zo. Ik herhaal wat hij zegt. En hij leeft nog steeds? Ja, en waarom zei hij dat? Toen we in Urk, had ik wier in de schroef. En toen wilde ik vertrekken. En ik zeg, nee, hij loopt wel de motor, maar we komen niet achteruit of vooruit. Er zal iemand het water in moeten om die wier eraf te halen. Dat deed hij? En ik zeg, jij bent 20 jaar jonger dan ik, dus het lijkt mij voor de hand dat jij dat doet. Ja, maar zegt hij, ik ben 2 keer verdronken, ik doe het niet, zegt hij. Ik heb er een complex van overgehouden. Ja, dan zal ik het zelf moeten doen, willen we wegkomen. En dan een mes in je mond en dan onder water, laat ik zeggen, om die wier van die schroef weg te halen. Want op het IJsselmeer zit hier en daar nog wel veel wier, laat ik zeggen. Maar dat is uiteindelijk gelukt? Ja, dat is gelukt, ja. Met het mes tussen de tanden? Ja. En een blauwe rug van de antifoling, weet je wel. Die onder het schip zit. Hé, waar ben je blauw, zegt René toen ik boven kwam. Weet je zit onder water en zit je met je rug tegen het schip. En die antifoling, die geeft natuurlijk af. Hè. Dat is zelfslijpende antifoling. En die geeft af ook op mijn rug. Hè. En wat is dat antifoling? Antifoling, dat is een laag verf. Die zorgt ervoor dat het onderschip vrij blijft van aangroei. Algen en weet wat allemaal. Juist. Want dat moet je dan in het winterseizoen dan moet je af gaan halen. En nu kun je hem gewoon in het water laten liggen. Precies. Ja. Kijk, ja. Spannend verhaal. Vooral het mes tussen de tanden. Maar hoe kan je nou 2 keer verdrinken? Ja, dat is een goeie. 1 keer bij het Leukermeer, daar hebben ze hem eruit gehaald dat hij dus klinisch weg was. Ja. Maar ze hebben hem daar gereanimeerd, dus teruggehaald. Dus hij was, laat ik zeggen, hij was natuurlijk nog niet dood, maar hij was wel bijna dood. Ja. En dat bedoelt hij. Ja. En daar is hij ook nog een beetje trots op volgens mij. En nog een keer, maar waar die andere keer is geweest, ik ben er trouwens allebei niet bij geweest. Hè. Nou ja, verdrinken zou je kunnen interpreteren als onder water komen, totdat je zelf helemaal niets meer kunt en bewusteloos bent van de wereld. Oké. Ja, zo is het gegaan. Goh. Ja.
Heeft hij nog wel, u was er 2 keer niet bij, heeft hij nog wel verteld of er een tunnel was met licht aan het einde? Dat heeft hij ook gezegd, maar daar geloof ik niet in die tunnel. Hij zei van wel? Hij zei van wel, ja. Want iedereen zegt dat, hè. Hé, staan uw kinderen hier ook? Ja, hier staan mijn kinderen. Even kijken, ja, dat zijn ook allemaal waterfanaten. Even kijken, deze, Roger. Even kijken. Dit is Roger. Dat is mijn kleinzoon, 2 kleinzonen. Wacht even, en dan heb ik hier die andere, dat zijn ze allemaal. Even kijken, dat is Roger. Dat is mijn dochter Anne. Van het proefschrift? Ja, van het proefschrift, deze. En dat is mijn oudste zoon Peter. Die heeft een gekleurde madame sinds een aantal jaren, omdat zijn vrouw, zijn broervrouw, die is van de trap gelazerd, helaas, dood. Oh. En nou zijn we vorig jaar samen in Rwanda geweest, in Afrika, want daar komt zij vandaan. Die staat hier niet op. Maar u was met uw zoon in Rwanda? Ja, daar ben ik geweest, ja, nog. In een paar... heb gehad. Ja. En ik zie Nepal, ik zie dit soort... Ja, daar ben ik allemaal geweest, ja. Hier, Himalaya, daar, hier. Nepal. Privé? Privé, ja. Maar daar ben ik op bezoek geweest bij een neef van mij, het Venray van de Kronenberg. En die heeft in Lhasa heeft hij een blindeninstituut opgericht. Met Sabria ten Berke. En dat is een boerendochter uit Bonn, Duitse. Ja. Zelf blind. En die heeft gestudeerd aan de universiteit in Bonn Tibetologie. En toen zegt die professor tegen haar, maar meisje, met alle respect, dat jij Tibetologie wil gaan studeren. Maar je zult er waarschijnlijk nooit komen. Hoezo, zegt zij. Ja, zegt hij, jij ziet toch niks? Ja, zegt hij, maar dat is dan ook het enige verschil tussen jou en mij. Ja. Tegen die professor, want toen zegt zij, kun jij paardrijden? Nee, dat kan ik niet, zegt hij. Ja, maar dat kan ik wel. Zegt ze, maar dat heb ik op de boerderij geleerd. En met dat paardrijden is zij met die kennis, met die Tibetologie en de kunde van het paardrijden, want autorijden heb je in Tibet niks aan. En die neef uit Kronenberg? Ja, en die is er toevallig, die zijn hebben elkaar toevallig ontmoet en die zijn samen in het blindeninstituut gesticht. In Lhasa? In Lhasa, en dat is er nog? Dat is er nog, maar dat is intussen al afgegeven aan de mensen, aan de lokale Tibetanen. Zij zitten intussen in India met een nieuw project. Ook met z'n tweeën? Ook weer met z'n tweeën. Ja, zit er een beetje in. Moeten we een keer naartoe, jongen? Ja, dan moet je onderweg extra. Ja. Ja, met u op de boot. Ja. Maar het is een u heeft zich wel helemaal omringd met dit is echt uw biotoopje. Hè? Ja, dat kun je met allemaal niet alleen de boten, maar allerlei reliquieën van reizen en boeken, kunst. Ja. Kijk, deze zelfgemaakte foto vond ik zo wel in Tibet. Deze. Moet je kijken, dit vind ik zo mooi. Hè. En dit is, want ik ben nu nog een paar 7 maanden in Bolivia geweest voor 6 jaar terug. Om daar de arme kinderen uit het Amazonegebied te ondersteunen, laat ik zeggen. En tevens om te zien waar die centen die ik er naartoe stuurde bescheiden om een geweten te sussen, weet je wel, elk jaar 25. Of ze wel terechtkomen. Juist. Nou, daar ben ik aardig van genezen, laat ik zeggen, van die operatie. Ik hoefde ook niet meer terug te komen. Van de bisschop. Want het geld gaat helemaal niet naar de... Nee, dat is overdreven. Dat is overdreven wat ik zeg. Maar laat ik zo zeggen, waarom zijn de kerken, gaan die allemaal dicht langzaam? Dan moet je dan afvragen, dat heeft een oorzaak en dat is daar niet anders dan hier. Dus die kathedraal waar ik elke dag naar de mis ging, ben er nooit zoveel naar de kerk geweest als in Zuid-Amerika. Want ik zat elke dag met 2 bisschoppen aan de tafel en een stuk of 10 priesters. Ja, en dan zag ik wat de praktijk was van hun missionering en wat voor lieden dat daar aan meewerkte. Ja, toen heb ik gezegd, ik heb me aangepast, ik heb me helemaal ingezet voor wat het... Want hadden ze diepe zakken? Nou, ja, die waren er ook bij, secretaris met name. Die tegen mij zei op een gegeven moment, Thomas, ik heb gehoord dat jij veel van schepen af weet.
Ik heb het, maar dat mag je tegen niemand vertellen. Ik heb een boot in de Rio liggen, in de rivier. En die heb ik van mijn moeder geërven, maar dan ga ik zeggen, dus deze noten, waar heb ik ze hier, dan deze noten mee vervoeren. Paranoten, kijk, en u zou denken, dit is een kokosnoot. Maar dat is het niet, dit is een paranoot. Ken je paranoot? Vermomd als kokosnoot. Nee, ja, kun je zeggen vermomd. vermomd als kokosnoot. Hier zitten 24 tot 28 vruchten in, noten. Ken je de paranoot of niet? Nee, is dat niet van de paraffine of wel? Nee. Oh. Nou, dat laat ik je even zien. 24 vruchten. Ja, tot 28. Dit is een paranoot. Kijk. Deze. Oké. Oh, die. Die, ja, het is een paranoot. Die je vaak in de notenmix zit. Ja, precies. En die zitten, kijk, daar zit het schilletje nog een beetje omheen. Grappig. En die zitten daarin en die worden dan in het oer, die groeien alleen in het oerwoud. Hè.